die string zit lekker, jongen. Nee, laat dit. Achtervolg me niet, Pijners. Dat moet van je meisje. Ik ben geen hoer. Hoe bedoel je, ik ben geen hoer? Ik ben een man voor. Oh mijn god. Oh, deze broek zit kankerlekker. Zien jullie mijn mooie broek? Heb ik van Raymond van den Nakker gekregen. Grapje. Kan hij niet betalen. Bloot alles op. Zo'n kankerjunkie. Damn! Ik ben nog steeds sexy. Hoe dan? Wacht, ga in de lift staan. Swagger like, what the fuck? Hoi Hannes! Kap je nou eens. Hij wil graag in zijn kont genomen worden, jongens. Ik ben